Oké, dan zou je het met een woordje, een stoel op ziekje. Een aai. Juist. Een slak. Eeuw, gekkers. Dat. Juist. Nou jongens, ik ben in Holbert bij de Tijstream. De tij, denk ik, en de stream van de tij. Dat zullen het wezen. Nou, de eerste jeugd komt al naar boeten. Die gaan naar je kleer staan. Dan gaat de directrice aan. Eerst nog een voorwoordje eraan. En dan is het al mee. Dus dat is een mooi drukje op het plein. Wat is het? Al je boksen. Ja. Je speelt op televisie? Ja. Nou, wat leuk. Nou, bent er zelf aan op, hé. Ja. Dat is echt wel grappig. Ja, dat is... Ben je geboren? Ja, Ja, dan weet ik nog niks dan. ja, nee, En dat zuiver krijgt. Ja, zo wie mij mijn mond bellen, toen stapte ik binnen. Toen wie zo'n video bellen. Oh, Dus ik ga de baby als jongen. oh jongens.